Ik denk dat we hier toch een stukje vrijheid al hebben, een stukje eigenheid op zo'n eiland. Daar genieten we van en dat waarderen we ook met z'n allen. Dat zie je ook. Maar dat zie je ook op zo'n avond als vandaag. Dus ik zie hoeveel mensen nu zojuist die kerk alweer zijn binnengelopen om toch hier met z'n allen te gedenken. Ja, dan geeft dat een heel goed en een heel warm gevoel. Fjouwermaaien staat in het teken van betinken. Schiermonnikoog wie het laatste bevrijen stukje Nederland. De oorlog dwor op het eiland rond 11 juni 1944. Reden genoeg om er met het hele eiland een plechtige jong van te maken. Er zijn heel veel onschuldige mensen omgekomen hier. En daarnaast gaan we ook naar de Vredenhof. En de Vredenhof is natuurlijk een kerkhof hier waar naast oorlogsslachtoffers ook zeelieden liggen, onbekenden liggen. En dat maakt het ook heel bijzonder om hier te herdenken met z'n allen. Iedere mens heeft een levensverhaal. En deze mensen kunnen dat niet vertellen. Ze zijn wel heel erg belangrijk voor ons geweest. Want ze zijn gestorven in feite voor onze vrijheid. En die levensverhalen maakt dat zo'n graf ook blijft leven. Op het Vredenhof liggen zowel identificeren als net identificeren soldaten. De verhalen die het haar op het begraafplak bevinden, binnen het würdig om bij stil te staan. En ik heb met heel veel nabestaanden contact gemaakt. En dat maakte dat je een beetje dichterbij met het verhaal komt te zitten. Wij willen even het centrum zijn van de Noordzee of van de wereld op ons klein eilandje.